Het is wel erg, ik weet niet eens meer wat ik precies besteld had. Ik heb gewoon een hele stapel dingen. Maar ja, je mag toch thuis wat shoppen. Je doet het wel lekker volle bijt, hè? Ja, man. Wie met mezelf vroeger rijdt, is zo'n dikke balle baby. Wat zei je? Ik kan het bewegen te botsen meteen. Shit. Hilda. Komt-ie, hoor. Hey, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet is het Ildau Marendag. Ze lijkt nou even te koesten. Ik ga er baby van. Ze lijkt nou even te koesten, als het goed is. Maar ik ga al even wat speeltjes klaarzetten voor het badje. Ik vind het zelf gewoon wel fijn omdat je het niet onrecht te doen. Dan hak ik alles mooi bij de hand en kijk zelf vanuit het badje lekker je del is en het is hier lekker warm. En ja, ik heb wel zo'n poot, maar die broek ik dus eigenlijk net. En ik ken het voor het leger en litten in de godsdienst. Ideaal. Dus zo doe ik dat altijd wat. En ik ga nog wat kleintjes binnenkrijgen, want ze groeit als kool. Dus ik zal aan even zien wat dit alweer is en dat het past. Toen ze binnen weer ziet ze iemand 44 en dat ziet Roem, de witte grut. En ik ga nu 68 besteld, dus ik ben heel benieuwd. Qua lengte zal het wel iets aan de lange kant zijn, maar ze is vrij bol. Dus ik denk dat het qua omvang wel past. En ik ga nog wat dingetjes van zaken. Dus aan ik even zien dat dat past. Maar net onbelangrijk, ik doe haar dus aanstaan even in het badje. En lekker even mijn olie insparren. En dan maar we aan naar het consultatiebureau. Want Ilda krijgt haar eerste prikjes. Dus ik ben benieuwd hoe dat gaat en hoe ze er steeds maar onder wordt. Want ik weet nog wel dat zaken de eerste keer wel wat koortsig geworden is en dat soort dingen. Ik ga alleen voor de zekerheid wat zetbeeldjes halen. Je weet maar nooit hoe het in de nacht gaat, maar ja, het jet erbij. Dus ik zal aan zijn je mij nemen ook de heen gaan. Ik ben benieuwd hoe het gaat. Ja, je kind wil net naar een winkel, dus dan kun je het net even vers pakken of wat ik maar. Dat vind ik zelf wel heel lastig, omdat ze is wat baller dan dat ze lang is. Ik denk dat dit qua omvang dus namelijk prima past, maar dat dit misschien wel aardig lang is. Maar dan ging ze mooi omvouwen. Dat kan natuurlijk. Dus dat vind ik beide wel heel leuk. 2 shirtjes. Dan maak ik het op het poetje lezen, want anders weet ik net uitkomt. Dat ken ik zelf. Als mijn baby komt net alles passen, dan hel ik mezelf heel wat op de hals. Dus het is een beetje op een gak. Rompertjes, ja, shit, dat lijkt beter. Alle rompertjes die ze nou had, die zitten haar gewoon om het middel te nou. Ik ben zelf echt een voorstander van overslagrompers. Gewoon omdat, ik vind dat het makkelijker uit en ongeet. En Ildo, die mij had nog wel eens erin onderkakken. Dan hoeft het net oer het nekje heen, zeg maar. En dan kan ik het gewoon zo uitdoen. Er zit net... Dus stront ik nog in het hier, zeg maar. Dus ik vind het zelf persoonlijk echt ideaal. Oerslagrompers. Het is wel erg, ik weet niet eens meer wat ik precies besteld had. Ik heb gewoon een hele stapel dingen. Maar ja, je mag toch thuis wat shoppen. En dan, wat het net wordt, dat stuur ik maar weer om. Oh, dit vind ik wel heel leuk. Dit is een soort van, hoe heet dat? Tuinbroekje. Jumpsuitje. Lijkt het me wel heel lang. Wederom. Maar qua omvang wel goed. Dus, ja. Ik ga de baby voor. Oh ja, dit weer een setje. Een romperke met een broekje. Hij valt een complete outfit nou. Ja, even smaak wel leuk. Ja, ze is wekker, ja. Hey Wieke. Een badje ben ik ontvullen. Hey schat. Die is zo lekker slipt. Ja, maar dat aan prikjes, hij is toch schande? Ja, man. Ik ga er altijd thermometer in, maar ik check ook altijd nog even zelf met de elleboog. Net als zo'n ding vertrouw, maar gewoon aan er een keer stikken of zo. En je weet maar nooit. Dan ga je het zeker van zeker, no? Zo, kabaal even uit. Oh, lekker bad erin, meid. Ja. Ja. Eigenlijk sinds... Ja, juist voor het eerst dat ze midjes een lange slipje doet.
Het wien hield iets van die 10 minuten slipjes. Nou, dan krijg ik niks. Of een slipje dat ze dan bij die zit, dan slipt ze en dan laat ze daar, dan willen ze weer wekker. Nou, het laatste is dat best wel een beetje kleer maar dan, ja, dan moet ik oren dingen gebeuren. Maar nou, juster had ze de slip van nou, 1 tot 3. En nou van 1 tot 3. Dus dat is wel lekker. Ja! Zie je nog die dikke half die er een beetje uit krijgen? Ja! Ja, lukt! Dus met haar trui, hé. Dus het begint al een beetje te griepen met ding. Wel leuk, ze is nou haast zandje wie. Maar er komt dus een beetje ritme in. De nachten komt trouwens heel best. Maar ik absoluut net hoe klaaien. Maar ze, nou, tussen 11 en 6 was ik in haar. En een voeding haar. En dan, ja, meestal heb ik haar 11 en een uur aan. En dat zaken de squal met kwartier achter. Het even skien en dan, dat is een vaatwasser. Het even skien en dan in de maxi-cozy gewoon in de pyjama. En dan later thuis kom, dan klaar ik haar verder op. Maar dat is op zich dus prima. Zo. Ik hier al even het spul kleerlijn. Dan zou ik al zeggen, ik doe ook altijd maar wat. Ik doe in het badje altijd even een beetje badskool. Huppatee. Leg hem aan de orenkant al een shit. Zo, die even uit. Nou ja, dan ligt er ook natuurlijk de pamper. Ik doe haar aan zijn zwembroekje hoor. Voor, nou ja, het hoort net iedereen te zien. Maar ik doe eerst altijd even maar een beetje gewoon water. Even bij de eetjes. He, zonder schoen. En even in de eertjes een beetje. Ja. Als je dan aas de hierkes en het nekje doe ik wel, maar ja, een beetje chippen. Ja. Maar het gezichtje dus in principe net. Dan ga ik eerst even het coole zwembroekje aan. Die had ze nog nooit iets aan. Die hadden het in het zwembad kennen, nee. Mijn zaken die ik al baby zwem van 8 weekjes of zo. Dat ga je 8 weekjes weer. Maar ja, vanwege de corona ken het nou helaas net. Dus dat vind ik wel echt heel jammer. Want ik vond het altijd wel echt even quality time. En nou, ze rijdt zich went aan het water. Shit! Wat mooi! Wat best mooi! Wat best mooi, hé! Ik had correct zonnersje die. Nou een beetje mij. Even onder de akseltjes. Lekker wasje, meid, hè? Ik doe ook altijd wel een beetje vlot, want ik vind het wel een klein koud. Maar even een beetje die plakjes, die naadjes, kierkes. Nou, ze had nogal wat kierkes. Nou, haar nekje, omdat ze best wel een ballen toet had. Dan zit het best wel strak op haar romp. En dan ertussen zit vaak wel wat plusjes en wat zwitterig. Dus dat, om de, ja, een beetje chin te gaan dat het smetterig wordt. Ook aan ze wel echt een beetje het holtje zien. En dan wat wetter door in de spiegel. Dan leg je hem zelf wel even zien hoe dat toch. Ja? Cliffa? Nou, de thermometer zei 37 geel. Nou, dat is op zich kunnen. Hier ermee vieren. Nou, het is onwarm, dan kan ik er dan een beetje koud bij. Even naar de wisselgier. Ik ga even dat het een beetje kouder dan 37 graden is dan gieten. Even wat. Zo, een beetje kouder bij. Ik ga zelfs aan dingetje, stotje. Dan has toch correct wat meer een hand fris is. Maar hoor, dan was er echt wel heel wat. Hey, natuurlijk was er nou ook nog vast hoor, dat snap ik echt. Maar als het iets meer vrij hield. En ze vindt het zelf ook wel fijn om dan echt een beetje alleen rechter te lezen. Lekker spartelen. Huppatee. Nou, in principe, ik blauwe bijsteen vanzelf, maar dan has de hand een beetje vrij. Vind ik zelf wel heel prettig. En vooral ook omdat ik zei, ik brok altijd een beetje. Die naadjes hier en het jummen, het zit gewoon heel strak erop. Dat vind ik wel fijn. Dan kan ik met één handje een beetje het holsje omheen en dan met de oren lekker even spelen. Dit is lekker, Wiefke. Dit is lekker. Ja, dat vind je zo lekker, hè? Is het. Ja, hier ben ik lekker natuurlijk om te baden in de oren wat minder. In principe doe ik het meestal jongens. Maar nee, als ze met nou aan het consultatiebureau vind ik het wel lekker fris dat ze gewoon even nou ja, alle fliepjes en de poepjes en alle geurtjes er wat aan had.
Nou, ik vind op zich baby's, hoe smarrig worden die. Ja, als ze hun... Oh. Slaat me in de beker als die te horen, nee. Ja, als ze hun echt bepoepen, dan is het vies. Ja, dat snap ik. Maar ja, dan helst vaak dan... Goed zo, zakken met mijn good bee. Ja. Dan helst dan vaak wel een washandje, daar wil ik het mee. Maar echt stjonken, nee. Vallen het daar. Nou, ze hadden handje natuurlijk altijd heel wat zacht. Dat wordt al wat beter, maar dan zit ik vaak... Kun je wel zien wat plusjes. Dus die spiegel ik altijd even. Een handjes even en dan alle plusjes er wat uit. Ja. Wat is dit? Ik is echt wel zien dat ze ding begint te vallen. Dat, Ja, goed zo. Nou ja, en ik zet dus eigenlijk altijd alles zo vol mogelijk kleer. Want, nou ja, kist er net weer bij. Ik bedoel, van, ik ben wel eens een washandje vier. Nou ja, dan kun je net weer een washandje pakken. En je plukt ook net je baby uit bad. Want dat is vaak natuurlijk vet koud. En dan wordt het huilen. Nee, dus alles in goed check als het alles haast. Pamperken, doekjes. Hydrofiele doeken om na te drogen. Skinnekleintjes. Nou, ik vind het zelf fijn om haar nijdertiert lekker met olie in te smaken. Zaken hier echt hele gevoelige hoed. Dus dan broek ik echt wel specifieke producten. Die weer echt wat eczemerig. Maar Ildau net, die is in principe, kan ik er alles wel van broeken. Dit is lekker. Oh. Ja man. Een beker, kijk. Die is mooi. Goed zo, ja. Nou ja, ik ben heel benieuwd wat ze op consultatiebureau zeggen qua gewicht. Ik denk dat ze wel een licht overgewicht had. Op zich zeggen ze dat het van borstvoeding dan... ja, ik is net een volle aan. Dus nou, ik betwijfel het. Nee, maar ze is aardig stevig. Ik vind het zelf altijd wel schattig. Een beetje van die Michelin popjes. En ze is gewoon een heel tevreden popje. Dus ik denk, zolang dat de baby tevreden is, dan is het gewicht bijzaak. Hè? Nou, het is echt net in het extreme, maar ze is wel lekker vol, hè? Je doet het wel lekker volle meid, hè? Ja, man. Wie met hem zelf vroeger, hè? Ja, zo'n dikke balle baby. Maar ik vind de jongens ook wel fijn dan... ik doe het denk ik 1 of 2 keer in de week, maar op mijn jontie het even... dan echt een uitgebreid en dan echt wat langer. Dan wil ze lekker wurren en dan nijdt hij het even lekker met olies. Maar dan sliepen ze echt heerlijk. Dat is gewoon wel fijn. Vooral als een onrustige baby haast, is dat denk ik wel lekker. Maar net, ja, zij is net onrustig. Het is een hele makkelijke baby. Dus ik maak net klein. Maar mijn zaken die ik dat echt, die wel een onrustige baby. En dan jongens even in bad, even in de rust. Nou, dat gilt het heel best. Ja, ik ga eruit, meid. Een beetje aandruppen. Blup, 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 blup. Hoeie, bloeien. Hoppatee. Zo, ik hou dicht. Ik doe altijd lekker even een doek. En dan even een beetje sendeppen. Ja. En dan een hydrofiel doekje. De plakjes, net een doek in een vast droogmeidje. Maar even dat het meest, het wierdste er wat aan is, zeg maar. En anders krijg je het zo koud. En daarom vind ik het lekker op het onrug mooi. Hoe is net zo'n een met de pop erin. Ai man, mooi dicht weer. Pampercorn. Nou ja, en echt die naadjes. Goed aandroegje. Tussentrouw. Op de trouw. Ja. Alle naadjes en kiertjes. Dat je geen smetterij krijgt. Nou ja, dat deelt dus ook weer bij het nekje. Ja, daar probeer ik toch echt een beetje tussen te deppen. Ja, wiek het op. Wiek het op. En ik doe zelf ook altijd nog even op de buik. Dat goed de reg en de nek. Met die handjes naar voren. Goed zo, meid. Goed zo, meid. Nog even achter de eerkes. In het nekje. Hier tussen en goed. Tjentjes. Hoppatee. Hoppatee. Nog even met olie erop. Zo. Lekker warm, maatje de olie tussen de handen. Wat is het zo koud? Ja, doen we net uit.
Nou ja, en ik masseer haar dan altijd even een beetje wat ik denk dat goed is. Ja, dat heb ik nergens geleerd of zo, maar Hansje is lekker. Lekker meid, hè. Wat heb je een beetje? Ja? Lekker. Nou, en het laatste beetje olie, dat is net zo vol, maar doe ik altijd toch nog even een beetje op de wandjes. Mocht het al wat droog worden, dan... Zo. Ja! Goed, ja. Lekker meid. Nee, Sam Sugar, het is een hele makkelijke bliere baby. Wie? Ja, dit echt. Ze is te mooi in de boeten. Ja. Oh, lekker fris, man, hé. Hey. Maar waarom heb je het consultatiebureau wegklaaien, hé? Hey? Nou, ik doe het net te vol, hoor. Lekker makkelijk, gewoon een romperke en een leggingje. Omdat ze inderdaad tegen haar snack werden in en uit te klingen maat. Maar je het zelf zo makkelijk mogelijk, meidje, toch? Je jurkjes, bloesjes, rokjes. Hey. Nee. Ik ben sowieso... Ja, ik maak altijd wel wat wennen aan die famkes kleren. Maar ik weer echt van hoe tjoe dat ik een jonkje kreeg zo. Maar dat weer famke, hè? Ja. Ja. Dat was superleuk natuurlijk, een jonkje en een famke. Ja, hij heeft voor beide wat. Maar ik je echt dacht dat ik 2 jongens had zo inderdaad. Ja, hij is soms, hè. Ik vind dit wel echt superleuk. Maar dan maakt soms mijn kleintjes nog een beetje wennen met jurkjes en rokjes. Dan gaan we wat in hier. Dat bos hier van die man. Jongen, jongen, jongen. Oeh, lekker, lekker, lekker. Dit ding ben echt een uitkomst. Van die flibberslapjes. Hoe is net voor een hele skinne romper om dat ze een keer een beetje spuien of wat flibberje. Nou, dat is gewoon alleen nog een sjaaltje om. Dus daar ben ik wel echt sjocht op die ding. Ik heb van Marianne een hele stapel gekregen. Die had een trailing. Dus die heb ik echt een hele stapel van gekregen. Dat ik hoe zelf is net gewoon te keepje. Maar dit is ze. Fris en fruitig. Fris en fruitig. Na het consultatiebureau neem ik altijd wel echt even een tas met wat spul mee. Ik ga een extra setje kleren. Een broekje en een romper. Een pen en een agenda. Ja, agenda mee. En natuurlijk haar boekje. Een omslagdoek. Ze moeten daar vaak in een pamper. Nou ja, dat is koud. Dat is een omslagdoek. En natuurlijk een matje en doekjes. En pampertjes, die zit hierin. Dat is mijn pakketje. Er zit een matje in. Sure? Dat matje die kist dan delen. Nou, als het op een paard is, is dat gewoon heel praktisch. En doekjes. En ik heb hier toevallig nog 2 pampers in. Meestal 12 treden neem ik maar. Ik heb er net heel dik. Een hydrofiele doek dus. En zo'n hele joekel in dit. Zo'n hele extreem gruppen. Voor mij is hij iets van 1 bij 1 of oor op die oor. Ja man. En een omslagdoek. Ik kan ze lekker inwikkelen. Lekker warm. Het boekje net vierter. Altijd handig. Zet ze alles mooi in. Kist het mooi volgje en de groei. Een broekje en een romperke. Even reserve. Wist maar nooit wat er gebeurt. Agenda en een pen. En dan, dat heb ik mij. Een pen. Even compleet. Dus ik zou die kant op. Yes. Ik ben er. Want dit hartstikke kreukt. Oeps, thee. Zo. Even een liefie. Tas. Hele Utrecht is altijd met die band. Nou, dit is het. Het consultatiebureau van Damwoudt. Dit is hem. Ja, hier is een hele nieuwe campus gebouwd in Damwoudt. Dus hele squallen en een campus en alles mooi bij elkaar. En er is ook een opvang en een GGD. Consultatiebureau, dus het is echt vet ideaal. Alles bij elkaar. En nou, Broeksewaard Damwoudt laat zien ook rond, dus ik ben er extra. Nou, dan geven we voor de eerste prikjes. Ja, door kleertje Ruud, hé. Wat heb je met me op? Zie je dat? Mag ik bij daar komen? Ja. Het is een mooie thee. Impact.
Zo, is dit er? Ja, maar je weet het wel. Saap, kijk er Oké, op. je maar de holle. Kijk er op. Zeg maar even zien, hoe lang is het toch best? Ik ben benieuwd. Wie maar zo'n pjukje. Nou. Het is nou een hele baby al, hè? Ja. Ja. Hoppakee. Hoppakee, ja. Ja, zo denken. De tien die krul je om je vingers. 60 en heel. Ja, want we zijn nog steeds net heel lang. Hey, hoe een beetje Er vol. zit alweer heel wat bij. Ja, mooi. Zo. Nou. Even op de 0. Ja. Ja. Even. Hoppakee. Wat zei je? Hey. Ja, dan weet je te botsen meteen. Ja. Zie je. Ilda. Ja, daar is echt wat leuks. Hey. Oké, dat is toch wel grappig, hè? Hey, schatjes. Hey. Zie je. Oeh. Hey. Zo'n kilo voor jou wordt 64. Oeh, alle magisch. Allemaal magisch, hé. Oké, ja, dan moet Zo, ik samen ken rekenen. dat? Want dan is je niks. Hoppakee. Hoppakee, zie. 42. 12. Laat hem op, hè. Nou, zo. Ja, wel eens gedaan. Maar nog even wachten voor de dokter. Intussen even voeden. Daarna ze naar de team misschien nog even voeden. Even als goed makertje. Zo doen we dat. Nou, we kijken even naar de groei en ontwikkeling van Ildau. Yes. En volgens mij zouden we een start maken met het vaccinatieprogramma. Ja, wat goed is, krijg je het eerste prikjes. Ja. Klopt. Ja. Nou, en ik had nog gelezen in het dossier van het vervelend moment wat jullie hadden meegemaakt. Met een soort aanvalletje of zo. Ja, de huisarts die had zijn van dat het een soort van flauwvallen was had waarschijnlijk. Ja. Ze had dat ze heel volle braken woest. En nou, die dijs braakte dus echt heel erg, maar ze kwam eigenlijk net weer echt bij. En ik dacht echt van, ze aan. Maar toen zei ik wel heel lichtjes de borstkas. Dus toen had ik eerst inderdaad naar Jem bellen. Jem zei, dan bel je toch de huisarts maar even. Ja. Dan mocht ik voor het henna. En nou, toen wie is er alweer, maar het had echt wel een kwartier door voordat ze echt weer wat bij wie is. Weer helemaal zo slap en veel, een beetje blauw-griezig. Dus weer wel een spannend momentje. Ja. Ja. En is dat nog eens gebeurd of is het eenmalig geweest? Nou, het is eenmalig, maar de arts joeg wel aan dat mensen die dat hadden, dat kinderen wel eens vaker voorkomen. Dat is een soort van, schrikken ze zo erg dat ze even uit de tier binnen, uit zelfbescherming eigenlijk. En ja, het is niks ernstigs, maar het liep het wel heel raar. Ja. En was dat ook niet lang na de voeding dat gebeurde? Ja. Het was toen echt 12 weken dat ik heel veel stuwing hier. Ja. Dus dan kwam ik heel veel voeding uit en werd heel gulzig. Dus dat is nu weer wat rustig, dus ik merk dat ze nooit net meer oerjouwt. Minder spuug. Ja, oké. Ja. Dus echt net weer flauwvallen is gelukkig. Merkte je bij haar ook wel eens dat ze na de voeding een bepaalde houding aannam? Om bijvoorbeeld wat scheef ging liggen? Omdat ze zo vol zit? Omdat ze vol zat en spuugerig was? Nee, wel dat ze gewoon een beetje volg. Dat koek wel je maar net een speciale houding volgens mij. Nee. Maar wel echt zo'n holle van nou, ik zit stampvol. Ja, binnen 14 minuten. Ja. Omdat we dat heel soms ook wel eens zien bij kinderen in combinatie met spugen. Ja. Dat ze scheef gaan liggen en soms een soort van aanvalletje kunnen krijgen. Nou, wie echt, ze weer echt irriteerd. Echt een kwartier, dat die handjes als bij zijn zaak, dan weer gewoon slap en dat helemaal heel bleek. Ja. Dus het weer wel even spannend, ja. Ik hier 1 in 12 intoetst, maar toen zei ik de borstkas, ik denk oké, dit is goed. Dan ga ik eerst Jim bellen en dan bel je toch echt maar de huisarts. Ja. Dus, maar ja, dat schrikt wel even. Ja, zeker. En de huisarts had ik zei dat het werkgebeurt wel voor het werk komen. Ja. En ik denk van, dat gaat wel weer doen. Nee, voor het werk komen. Ja. Dus dat is wel fijn. Ja. Ze had ik contact met het NCL, maar de arts toen. Ik online, dus alles checkt, alles weer goed. Ja. Dus dat, ik geef ook geruststeld bij de hoes, maar dus schrikt wel. Ja, zeker. Ja. Dit is het gewicht. Nou, heel ruim. Gemiddelde. Zo gereed hartstikke goed.
mooi lengte kruid naar het gemiddelde toe. Ja, het klopt dus wel een beetje kort en dikker. Ja, kort en dikker. Nee. Ja, het hoofdje zit net wat boven het gemiddelde. Oké. Ja, ik zie het. Mooi is dat. Ja. Een beetje draaien. Dus is mooi op jou gericht. Ja. Ja, dat begint al echt het volgen en een beetje dat draaien. En, ja. Met een gek kapje voor. Ja. Hier, het is wat. Goed zo. Volg je, ja. Ja, je volgt goed. Even in je oogjes kijken. Prachtig. Ja. Even luisteren. Hey, vind je dat wel leuk? Beetje bewegen. Ga je? Ga je mee omhoog? Ga even zitten. Goed zo. Een stukje omhoog. Hey. Dat is mooi hoor. Prachtig. Ja, vind ik wel leuk op haar buik. Wel gauw warm, maar ze vindt het wel leuk om even... ja. Doen we elke dag wel even, hè? Ja. Ziet er prachtig uit. Nou, neem hem maar weer bij je. Ja. Nou, en de eerste vaccinaties krijgt ze dus vandaag. Ja. Had je de vaccinatiekaarten wel gekregen? Thuis in een aparte envelop van het RIVM? Nee, volgens mij niet. Nooit ontvangen. Een hele envelop sturen ze dan zo ongeveer als een kind 3 weken oud is. 3, 4 weken. Dan krijgen Komt me niet ouders bekend dat voor. vaak thuis gestuurd. Oh. Dus een hele envelop vol met kaartjes en een aftekenkaart waar wij dat dan op noteren. Oh, die had ik nu mee moeten nemen. Ja, dan hadden we dat gelijk even opgeschreven. Oh, maar ik kom me niet bekend voor. Maar... Mocht je dat inderdaad niet ontvangen hebben, mocht je die weer kunnen vinden, ik heb hier het telefoonnummer van het kantoor Noord van het RIVM. Hier? Ja, dan mag je aangeven dat je dat niet hebt Ja, ontvangen. ik ga even kijken. Misschien zit het bij het ziekenhuisspul in. Ja. Ik heb zo'n maatje van de NCA, misschien dat ik het daar... Ja, en anders dan sturen ze jou de kaart op met de registratiekaart. Prima. Dus dan, Ja, dan komt dat helemaal goed. is goed. Ja. Ja, dan krijg je aan zijn prikje kruisvoeding heen. Dat vind ik een beetje betocht. Je wordt al bijna uitgekleed? Of, Ja, ze het echt... Wat shirt erop eten, hé. Hoe is dat shirt erop eten? Mag ze met haar beentjes naar voren. Ja, Zo. deze kant. En dat ze even goed rechtop tegen jou aan zit. En dan mag jij haar handjes vasthouden. Ja, zo zitten jullie prima. En dan kom ik eerst hier en zometeen even aan de andere kant. Yes. Voor de andere vaccinatie. Ja, dat wil ik snel al even. Nou, dat is eerst. Hier komt hij hoor. Yep. Ja, dus dat is hartstikke goed. Ja, goed. Dus dat is hartstikke goed. Ja. Nou, deze kant. Hey. Nou, komt aan deze kant nog een prikje. Komt ie hoor. Helemaal. Nou, klaar alweer. Lekker knuffelen. Ja. Nou, zo, het zit er weer op. Altijd sneu, maar het gaat wel flink houden. En dan thuis nog even lekker voeden en dan misschien nog even koersen. Ja, dit wie Ildo bij het consultatiebureau. En alles goedkeurt, dus altijd mooi om te hebben. Ja, dat is altijd het is net vanzelfsprekend dat een mensje zoen is. Dus, en altijd eigenlijk wel wat spannend van is alles ik daadwerkelijk goed. Net alles jezelf, maar alles lekker goed. Dus, toppie, doei!